Goedendag. Goedendag. Hallo, ik ben Sulti van Wageningen 45 Ja. en ik kom u in het zonnetje zetten. Ja, het jaarlijkse gebaar. Fantastisch. Dank u wel. 97 jaar is Emiel Salomon en zo zag zijn Maastrichter 80,5 jaar geleden uit. Emiel werd militair op zijn 17e nadat zijn vader was vermoord in vernietigingskamp Sobibor. En vooral de laatste jaren denkt hij daar nog heel vaak aan terug. Iedere dag staat dat nog voor je hoofd. Ja. Mijn vader, dat is een foto. Dat was de laatste foto. Toen was hij 39 jaar. En op deze leeftijd is hij dus gearresteerd en vermoord. En ze mogen ook op visite bij Pierre Reggers, 98 jaar ondertussen. Goedendag, ik ben Sulti. Ik ben van Wageningen 45 en ik kom u bedanken omdat u verschilmaker bent. Pierre was als militair actief in de marine. Nou, ik heb het eigenlijk met plezier gedaan. Ja. Ik ben altijd hofmeester geweest. Ze zorgde Reggers al op vroege leeftijd voor de officieren. En vandaag krijgt hij een brief met dank van Gelderse scholieren. En dat doet hem zichtbaar goed. Ik vind dat geweldig. Ja, ik vind dat echt geweldig. Ja, dat vind ik echt geweldig. Ja. En de bloemen die de veteranen krijgen vandaag zijn heel speciaal. De Freedom Flame tulpen. En dit staat symbool voor het vrijheidsvuur, wat zometeen 4, 5 mei ook wordt opgebrand in Wageningen en door de provincies heen gestuurd gaat worden. Ik ben van plan, als het me lukt, Ja? om dit jaar naar Wageningen te komen. Echt? Als het me lukt. Oh, wat Ja, fantastisch. dus natuurlijk. Want in Wageningen werd op 5 mei 1945 de capitulatieakte getekend, waarmee er een einde kwam aan de Tweede Wereldoorlog. Maar nu de luchtverdedigingsraketten in Vredepeel weer volop oefenen, zien Pierre en Emiel hun erfenis in gevaar komen. We hebben gevochten voor de vrijheid en dat er geen oorlog meer zou komen. Maar op het ogenblik leven we in een tijd dat overal oorlog is. En dan denk je, ja, waar heb je het eigenlijk voor moeten doen? Maar de 97 en 98-jarige veteranen hebben er wel voor gezorgd dat de generaties na hun in vrede konden leven. En daarvoor kregen ze vandaag een welgemeende dank van de jongste generatie. Oh ja, dat vind ik wel mooi. Ja, dat vind ik wel mooi. Dat doet me wel wat. Heel erg mooi, lief gevonden. Ik Ja? vind het fantastisch om te mogen doen.